Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De officier van justitie heeft gisteren 27 maanden celstraf geëist tegen de eigenaar van het zogenaamde Veris Resort. Het gaat om de 59-jarige man met de achternaam Feng. Volgens het Openbaar Ministerie heeft hij zich schuldig gemaakt aan het ontduiken van belasting, het witwassen van geld en valsheid in geschriften. Volgens het Openbaar Ministerie is de man doelbewust jarenlang bezig geweest om te zorgen dat hij geen belasting hoeft te betalen en dat er geen duidelijk inzicht is in zijn inkomsten. De druk op het CMC neemt elke dag toe. Er is gevraagd om nieuw personeel en de overheid heeft geld overgemaakt, maar de personeelsleden zijn nog niet aanwezig en elke dag komen er meer nieuwe coronapatiënten bij. Gisteren waren dat er 4. In totaal zijn er nu 41 coronapatiënten in het CMC, waarvan 14 op de intensive care. Tegelijkertijd is gisteren 1 patiënt overleden. Het aantal overledenen als gevolg van de corona-epidemie op Curaçao is nu 134. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. Volgens de oud-directeur van Enja, Reinald Curiel, zorgen uitspraken van directeur van de centrale bank José Jardim voor onzekerheid onder de aandeelhouders van Enja. Jardim zei eind vorige week dat de mogelijkheid open blijft om aandelen van Enja te verkopen, zoals de aandelen die het bedrijf heeft binnen Banco di Caribe en van terreinen bij Mullet Bay. Maar volgens Curiel is alleen al die uitspraak op zich voldoende reden voor aandeelhouders om onzeker te worden en dat is niet in het belang van Enja, aldus Reinald Curiel. Tijdens een vergadering van de Centrale Commissie van het parlement is gisteren gesproken over huiselijk geweld. Volgens de directeur van de Stichting Slachtofferhulp Curaçao wordt er alles aan gedaan om de slachtoffers zo goed mogelijk te helpen. Wel zijn meer opvanghuizen nodig, aldus Everits. Volgens haar zijn er ook opvanghuizen nodig voor mannen, want die zijn er nu niet. Verder gaf ze aan dat de cijfers van het aantal zedendelicten in 2021 verontrustend hoog is. In 2020 kreeg Stichting Slachtofferhulp 8 gevallen te behandelen, nu zijn het er al 17. Tijdens de vergadering van de Centrale Commissie van het parlement over huiselijk geweld werd ook gesproken door Jean Henriques. Zij is voorzitter van Alianza, een overkoepelend orgaan van organisaties die zich bezighouden met de bestrijding van geweld en misbruik van vrouwen en kinderen. Volgens Jean Henriques ligt er een nationaal plan tegen kindermisbruik en vrouwenmishandeling op tafel. Dat is door de regering in 2018 goedgekeurd, maar nog steeds niet geïmplementeerd. Ze deed een beroep op het parlement om te zorgen dat dat plan daadwerkelijk ingevoerd kan worden. Ook parlementariër voor de MFK Maria Nita riep op tot actie.
Volgens haar weten we dat er huiselijk geweld op Curaçao plaatsvindt en geweld tegen vrouwen en kinderen. En moeten we nu daadwerkelijk samenwerken om daar zoveel mogelijk aan te doen. Want de slachtoffers moeten worden beschermd en de daders moeten worden opgepakt. En er moet een sfeer worden gecreëerd op Curaçao dat huiselijk geweld veel minder voorkomt. Volgens leden van het multidisciplinaire team blijft het ongelooflijk dat er op Curaçao nog steeds mensen zijn die in de horeca werken zonder mondkapje. Zondag werden 23 zaken gecontroleerd. Bij 3 zaken werden boetes uitgedeeld omdat het personeel geen mondkapje droeg. Het multidisciplinaire team laat weten dat er gecontroleerd zal blijven worden totdat iedereen ervan overtuigd is dat in de horeca niet gewerkt kan worden zonder mondkapje. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.